welkom bij de Britney Spears Night. We zijn hier in Amsterdam bij de Pathé Arena waar vanavond haar allereerste film Crossroads in première zal gaan. Nou, natuurlijk gaan er een hele hoop bekende Nederlanders komen, maar wat nog veel specialer is dat de superster zelf ook komt. Ja, Britney is speciaal voor haar allereerste film naar Nederland gekomen om hem te promoten. Nou, vandaar dat ik later ook even met haar ga praten. We hebben nog een lookalike contest. Dus het komende uur staat volledig in het teken van Britney Spears. Maar hoe begon het eigenlijk allemaal? Britney Jane Spears, zoals de dame in kwestie volledig heet, werd geboren op 2 december 1981 in het Amerikaanse stadje Kentwood in Louisiana. Het is geen toeval dat Britney een echte ster is geworden. De kleine Brit laat geen kans onbenut om haar talenten te tonen. Soms op school en soms in het kerkkoor. Al heel jong loopt ze vele talentenshows af. Al wint ze niet altijd. 3 3/4 stars or challenger Marty Thomas, who receives 4 stars. Op haar 8e vertrekt ze naar Atlanta om auditie te doen voor de Mickey Mouse Club, een populair kinderprogramma. Maar ze wordt te jong bevonden. Toch blijft haar talent niet onopgemerkt en haalt een agent haar naar New York, waar ze 3 zomers lang vol overgave dans en muziek studeert. Ondertussen speelt ze in reclamespotjes en in een toneelstuk op Broadway. Op haar 11e is ze wel rijp genoeg voor de Mickey Mouse Club en wordt ze voor 2 jaar een mousketeer. Daar ontmoet ze Christina Aguilera en Justin Timberlake. Die laatste is tegenwoordig haar vriendje. Left me alone. And I remember what you said to me. Na een jaartje school probeert Britney het op haar 15e nog een keer. Na een auditie bij Jive Records krijgt ze een contract aangeboden. En dan is het tijd om de hele wereld kennis te laten maken met Britney Spears. Van haar debuut-cd Baby One More Time zijn al ruim 20 miljoen exemplaren verkocht. En er volgen nog 2 zeer succesvolle cd's. Brit en haar moeder schrijven en passant ook nog even 2 bestsellers. En daar is dan nu haar eerste speelfilm, Crossroads. Britney heeft het op haar 20ste al helemaal gemaakt. Ze is een echte superstar. En bij een superster hoort ook een superhotel. Ik zal u de kamer laten zien. Hier komt u verder. Dit is dan de zitkamer van wat wij noemen de Royal Suite. De Royal Suite heeft 2 slaapkamers, omdat mensen van het kaliber waar u over filmt op dit moment vaak met begeleiding en dergelijke komen, maar niet noodzakelijkerwijs bij elkaar slapen. Een nachtje in deze suite kost een slordige €1500. Maar dan heb je ook wat. Wordt de kamer nog gecheckt door Britney's veiligheidsmensen? Niemand inspecteert mijn kamers. Wij inspecteren. Het is mijn hotel. Het is mijn huis. U kunt hier kamers huren tegen de prijs die ik daarvoor vraag. En wij zorgen voor de veiligheid van de gasten. De suite is van alle gemakken voorzien. Een apart gastentoilet, een ruime zitkamer en een tweede slaapkamer. En alles in klassiek Franse setting. Britney slaapt natuurlijk in de grootste slaapkamer. Dit is dan de grotere kamer. Die duidelijk ook een vrouwelijke touch heeft, maar toch iets minder dwingend dan de andere kamer met al die roosjes. En dit was de kamer bijvoorbeeld ook waar Michael Jackson geslapen heeft. Ja, de badkamer is super klassiek. Wit en zwart marmer. Met alles erop en eraan wat je nodig hebt. Niet overdreven groot. We hebben liever de ruimte in onze kamers dan dat je ze in de badkamers hebt. Maar de badkamer heeft voldoende ruimte om je te kunnen bewegen. En als Britney een hapje wil eten, hoeft ze alleen maar even de trap af naar het chique restaurant. Wat raadt directeur Rijmers haar aan? Ze zou wel slank willen blijven, denk ik. Dus ik zou er vis aanraden, een brochet van garnalen. En dan ook als hoofdgerecht toch maar vis, in tegenstelling tot wat ik normaal zou doen. Als je vis als voorgerecht zou ik toch vlees hoofdgerecht. En dat is altijd heel moeilijk. Dat wordt altijd toch een beetje dikker van op de een of andere manier. Crème caramel met citroen, kijk, het is toch een beetje de Amerikaanse wijze erbij. De combinatie van die 2 smaken. Dus daar zou ze misschien voor vallen. Ons menu is aan de andere kant ook in het Engels. Dus ze zou het zelf ook uit kunnen kiezen. Maar dit zou de beste suggestie zijn, denk ik. Ja, wat er ingeschonken moet worden, het is toch een feestelijke aangelegenheid dat ze bij ons komt. Dus ik denk dat dan het lekkerste is om een glaasje champagne te schenken. Ik
Ik zou zeggen op een prettig verblijf in de Grand. Bijna niet anders mogelijk dan dat je een prettig verblijf hebt. Cheers. You know what? No, you can just forget I was cast. Crossroads vertelt het verhaal van 3 meisjes uit een klein plaatsje aan de Amerikaanse oostkust. Op de lagere school waren ze nog hartsvriendinnen. Maar op de middelbare school blijkt er nog bitter weinig van die vriendschap over te zijn. Hello, can you just watch where you're going? You ran into me, kid. What, you're too perfect to bump into anybody? What? Perfect. Sweet, proper, nerdy, and virginal. I'm not... You're a virgin. Britney Spears speelt Lucy, een studiebol en een echt vaderskindje. Lucille Wagner! We're gonna be late. De snobistische cheerleader Kit en de zwangere alto Mimi maken het trio compleet. Na hun eindexamenfeest besluiten ze allemaal om verschillende redenen naar Los Angeles te gaan. Kit wil haar verloofde bezoeken. Mimi wil meedoen aan een talentenjacht. En Lucy wil haar moeder ontmoeten, die het gezin in de steek heeft gelaten toen ze nog heel jong was. De 3 krijgen een lift van muzikant Ben. Een jongen die ze geen van allen echt goed kennen, maar waarvan gezegd wordt dat het een moordenaar is. Tijdens de reis merken de 3 dat er van hun vriendschap niet veel over is. Maar gaandeweg wordt hun band sterker en bloeit er een romance op. Crossroads is een roadmovie voor tieners, waarbij vriendschap en romantiek centraal staan. Crossroads kent een vrij onervaren cast. Naast Britney zien we Taryn Manning als Mimi en Zoe Saldana speelt Kit. Lekker ding Ben wordt gespeeld door Anson Mount, die eerder gastrollen had in Sex and the City en Ally McBeal. De ouders van Britney worden gespeeld door 2 veteranen. Blues Brother en Ghostbusters-ster Dan Aykroyd speelt haar vader. En haar moeder, Kim Cattrall, kennen we allemaal van Sex and the City. Lucy. Om haar eerste film te promoten kwam de ster in hoogst eigen persoon naar Amsterdam. En ze gaf een persconferentie in Hotel de Grand. Dames en heren, Britney Spears. Do you still have best friends you know from the past for many years? Honestly, that's what inspired me to do the movie, because still to this day I have my 3 best friends, Courtney, Larlin, and Jansen, and that was one of the things that inspired me to really do it. I'm wondering, did Justin see the movie already? And what did he think of it? Yes, he saw it and he liked it. And was he a bit jealous, seeing you kissing with another boy? No, it's just a movie. It's pretend. You're an adult, you should know that. How was your first movie kiss to do? You know, it's a movie. It's, you know, it's a little awkward kissing someone that you don't know, you know, that well, or you're not really in love with. But, you know, it's just acting, and it was a little awkward at first, but it was totally fine. You don't use your tongues. Okay, that's what I wanted to know. Thank you. Hoe lang staan jullie hier al? Een paar uur. Vanaf 11 uur. Ja. Hoe graag wil je er ontmoeten? Nou ja, we hebben er al gezien net, heel eventjes, maar heel graag, nog steeds. Kreeg je een handtekening? Nee, ze zwaaide alleen. Nee, ze moest heel snel naar binnen, maar ze lachte en ze zwaaide. I love attention. Oké. Oh baby, baby, oops, I did it again. I played with your heart, got lost in the game. Oh baby, baby, oops, you think I'm in love. Then I'm sent from above. I'm not that innocent. What would you do if you were for one day invisible? Invisible? Ooh. I would go see what my boyfriend's doing right now. Last week we heard all these sorts of rumors. Does it affect you as a person that everyone wants to know about your love life? I would be going crazy about it. I just say it's none of your business. No, it isn't, but everybody keeps on going further and further. You're right. I love shopping.
I love doing yoga. I love going to movies. I like just hanging out in my hotel room and ordering room service. Just normal things like you. Brushing my teeth, taking baths. Oh, sorry. Hier vooraan. Oops. Thank you, Brittany. Thank you guys. Bye. Jullie allemaal bedankt voor jullie aanwezigheid. Now pull up the bag. Okay, that's cute. Okay. So something like that. So really dorky. Okay. Action. You better hope it all fades well. You're taking us to LA? Yeah, well, I'll get your bag. You okay? Yeah, I'm fine. When you're 20 and you can make a movie your whole lifetime if you want, be in Britney Spears. So why now? Honestly, I was on my 3rd tour, and I'd been overseas for a while. I toured the States everywhere, and for me, I just wanted to express myself in a different way. I didn't want to, it to be, I know it sounds silly, to be all about me. I wanted to focus on a movie and to, you know, tell a story and to be a character. And I was fascinated with the whole thing, and I wanted to see, even if I could do it, and because I was so unsure of myself, it was exciting. You unsure of yourself? Oh, yes. I didn't know what I was doing. But it just really made sense. It made perfect sense, the whole, you know, idea of Crossroads, and I love what it was saying, and I thought it was a very good story. Who wrote the story? I wrote the story. I came up with the idea, but the script and everything, a writer came in, Sonia, and she totally elaborated on what I thought it should be. And then it just went from there. Tot zover het eerste gedeelte van dit interview met Britney Spears. Straks meer. Henry, are you ready? Why are you stopping? Henry, this isn't how I hoped it would be. It's weird, because this is exactly how I hoped it would be. It's pretty accurate. I can't believe what I hear about the world. Action! What I hear about the world. Action! You know what? You know, you can just forget I even asked. Oh, wow. Oh, my goodness. I was so chubby. Singing, Hoe oud ben je? 8 years. Wow, oh my goodness, that's cool. You are so beautiful. You are so pretty. Have you ever seen the movie before? Is this your first time to see the movie? Is het de eerste keer dat je deze film ziet? Ja, hè? Yeah. Are you excited? Yay! Cool. Can I have a hug? So nice to meet you. Oh, she wanted to kiss you. She wanted to give you a real kiss. It's okay. It's true. So, we had a couple of questions, didn't we? We hadden toch een paar vragen aan haar gesteld. Ja. En de eerste die je stelde wilde was? Hoe heet je moeder? What's the name of your mother? My mother's name is Lynn. Lynn. Mooie naam, hè? Beautiful name. En what else? Wat nog meer? Wat wil je nog meer vragen? Wanneer ze begon met zingen, toch? Ja. When was the first time you started singing? I was your age. I was 8 years old. Nou, net als jij. Toen ze 8 was. Jong, hè? Ja. En wat wilde je nou nog meer vragen? Of ze nog komt voor concerten? Oh yeah, that's something we looked at. If you come back to Holland to give some concerts in the near future. I think probably sometime next year I'm gonna come back. Volgend jaar pas. That's a long time still. I know. Waiting. I know, but I gotta do another record before I can go out on tour again. Really? Yeah. Ze moet eerst wel een andere plaat maken voordat ze weer op tournee kan. Ja, want anders dan valt er ook niets te toeren en niks te laten horen. Well, yeah. Talking about that record, we have a little surprise for her. We hebben toch een verrassing? For me? Yes. Okay, cool. Because you have sold almost 60,000 Oh my goodness. of your Hello. single, Wow. no, your album, My album? Okay. Britney. Cool. We have this golden record for you. Well, thank you so much. This is so sweet. Pretty heavy, so Thank be careful. You. Oh, this is so nice. Thank you so much, sweetie. Thank you, thank you, thank you so much. My mom will let my mom put it up somewhere. She's gonna have to. Zullen we vragen waar ze al die dingen laat?
Do you leave all the awards and the golden and platinum records? Do you have a special room for it? Yes, my mom has a special room for them at my house in Louisiana. Yes, she does. So you won't have them in your new house? Not my house in Los Angeles, my house in Louisiana. Yes. Dus heeft ze allemaal thuis bij haar moeder. Keep them safe there with her mom. Yes. Okay. It was so nice meeting you, and you take care, and I hope you like the movie, okay? Thank you. Hush, just stop. There's nothing you can do or say. I've had enough. I'm not your property as from today. Dames en heren, jongens en meisjes, ik wil graag een daverend applaus voor de ster van vanavond, Britney Spears. Doesn't she look beautiful? Come on, guys. Well, thank you. I want to thank everybody for coming to my premiere. Thank you so much. Seriously. Britney, this is your first performance in a motion picture. How do you feel about it? You know, for my first movie, I think it's really cool. I really love what the story is about. I think it's very heartfelt, and I hope they enjoy it as much as I enjoyed making it. What did you like the most about it, making the movie? The most? Probably meeting all the other cast members and my co-stars, just hanging out with them. And it was so new and different. It was such a challenge for me, so it was fun. So what is the biggest difference between making a video and a movie? I think when you make a video, you're being yourself. I'm expressing myself, but when you do a movie, you're playing a character. So that's the big difference. And did you make this movie especially for your fans? Yes, I did. Why should we all see Crossroads? Tell us. Honestly, I think that the generalization of the movie is just about the importance of friendship and to know that we all have our differences, but at the end of the day, as long as we have each other to talk to about it, that's what matters. So I hope they're inspired by it. Well, thank you very much. Britney Spears! Thank you guys. I'm gonna go eat my popcorn now. En dan is het moment nu daar, de Nederlandse première van Crossroads. Een bakje popcorn erbij en 1,5 uur genieten van Britney. Lucy. Baby, we're gonna be late. Just ironed it for you. Kit. Excuse me. Dad, customer! And Mimi. Let's do this thing. They're the best of friends. Growing up. Why are you stopping? Henry, this isn't how I hoped it would be. It's weird, because this is exactly how I hoped it would be. And on the road. Move it, Ben. Let's go already. Who's the guy? That's Ben. He's really cool. Towards everything life has to offer. Bye, bye, bye. Make it time. And anything that can happen along the way. Bye, bye. We're sorry. De première is dus in volle gang. En voor alle mensen die hier vandaag niet bij aanwezig konden zijn, vanaf morgen is hij dus in de bioscoop in heel Nederland te bezichtigen. En ik ga nu snel weer terug naar ons musical zelf. Dag!
we have is now. And right now, we have each other. Let's go, girls. Crossroads. I'm not a girl. Not yet a woman. Ja, ik vond het echt een hele leuke film, serieus. Ik heb echt genoten. All I need is time. More than that is mine. Ik vond het leuk, erg interessant. Vermakelijk. Vermakelijk, ja. Genoten? Geweldig genoten. What on earth between? I'm not a girl. Ah, wel een leuke film, grappig. Heel leuk, mooi. Omdat het over Britney ging en het verhaal zelf. Wat vonden moeder en zoon ervan? Nou, wat de zoon ervan vond, moet je zelf even vragen. Wat vond je ervan? Leuke film. Sorry? Leuke film. Ja, vond je hem leuk? Ja. En mama? Ik vond hem ook leuk, erg lief en erg onschuldig en erg veilig. Je kan er met je kind naartoe. Ja, super. Heel leuk. Heel erg leuk. Ja? Ja, ik vond het echt heel leuk. Ja. Vertel er eens wat over. Nou, hij leek net echt. Hij was echt heel echt. Ik vond het wel mooi. Ik vond het wel leuk dat Britney heel goed speelde, want meestal, ja, ik vond dat ze heel goed speelde. Ik vond het een leuke film. Ik vond het heel goed gespeeld en ik denk dat ze zeker verder moet gaan met acteren. Gewoon een lekkere feel-good film. Ja, vind ik wel. Ik zat er helemaal in, nog steeds een beetje. Ik kwam er net uit, dus ik heb nog een beetje kleine oogjes. To the girl that I am. You're gonna have to